Het is toonsdag 1 mei, de dag dat het de internationale dag van de arbeid is. De politie een invaldag bij de Hells Angels in Haans. We in Bientjuggen bij Miranda en Aad die het drok traanden binnen in de tuin. Goeien en welkom bij Bient. Persoonsbewijzen. In het Verzetsmuseum Ljouwert had ze tientallen. In de Tweede Wereldoorlog kon je net zonder. Dadelijk het verhaal van het persoonsbewijs van politieman Harm Preens uit Haans. Een wand vol met persoonsbewijzen. Mannen, vrouwen, kinderen, allemaal uit Friesland, droegen vanaf hun 14e allemaal dit identiteitsbewijs bij zich. Ze zijn voorzien van pasfoto en van naam en ze vormen allemaal een uniek en bijzonder document. Friese boeren die met kroede mengsels in de slag binnen om ziektes op het bedrijf te gaan als alternatief voor antibiotica. Het klinkt wat middeleeuwsk, maar dat is het net. Boer Sjoerd Miedema uit Haskedieken die is de enigste Friese boer die het hem hier echt in verdiepen had. Hij schrikt waarom van een studiereis in India. In het land is het heel gewoon om kroeden te broeken op het boerenbedrijf. En Miedema, die zit hier aan tafel. Goeie. Goeie. Ek aan tafel Maaike van den Berg, bistendokter en bestuurslid van de Koninklijke Nederlandse Maatschappij voor Dierengeneeskunde. Ik welkom. Ja, Miedema, om maar even met jou te beginnen. Een Friese boer die naar India gaat en met kroede mengsels waarom komt als nuchtere Fries. Hoe zit dat? Ja, dat is wel heel apart, no? Ja. Dat vind ik zelf eigenlijk wel een beetje. Ja, wij zijn op een gegeven moment vregen terug de mensen van de Koning van de Grijden, omdat ik altijd heel actief ben met mijn grijdenvogels en daarmee mijn kroederie Gersland. En nou ja, ik denk, deze kans moet ik net voorbij gaan laten, ik moet gewoon mooi. En ik loodde er net een heel prot in, maar ik denk, nou, wie niet waagt, wie niet wint. Je moet wel even mijn eigen sjen hoe dat er... Precies, ja. Want broeken je een soort antibiotica op je bedrijf? Nou, op zich zitten wij aan de onderkant. We zitten leger dan het gemiddelde. Maar ja, wij broeken wel. En ik heb eigenlijk, het eerste wet waar ik verbroeken is de mastitis die op het bedrijf is. En om daar nog een alternatief voor te vinden, nou dat lijkt het mij geweldig daar. Ja. Foto's heb ik van hoe het in India wie. Ja, wat zien we hier? Ja, dat is de dokter die een koe insmaat met het kroedemengsel. En deze koe die hier mastitis. En nou, ze hebben ouderwetse geneeskunst, de Ayurvedische geneeskunst. Dat is al een paar toeren hier dat al in de omloop, zeg maar, verjaardag gedocumenteerd. En deze mensen niet proberen dus om dat aan te tonen dat het echt werkt. En van die mastitisgevallen, die gingen ze echt kijken die het beter waren. En ja, zo winnen er een paar kelderdieren die daar gingen ze kroede mengsels voor en mastitis, dat winnen twee grootste items. En wat zien we hier? Dit is de traditionele koe die dan als lookhinder zeg maar broekt wordt. Ja, dat is ook wel bijzonder om dat te zeggen. Dat zullen we hier in Nederland net vanzelfs, nee. hier in Friesland zeker net. Nee. Dit is een heel boerenbedrijf? Dit is een boerenbedrijf met buffels en de buffel broekten ze van privégebruik. De man ging naar het collectiepunt. Ja. Echt, het waren in plastic amers balkenmolken en een liter zien per koe. Dan wat oeien in een roestverstaalde amer en dan sjouwden ze dat naar het collectiepunt, want dat mocht net in plastic amer bij het collectiepunt verschijnen. Dat mocht er wel in molken worden. Maar het mocht er wel in molken. Ja. Ja. Dat kunnen we hier dus ook net in Dat denken. kan je je net voorstellen hoe het daar is. Nee. Maar wel hele ambitieuze en hele betrokkenen mensen met hun kei. Ja. Wij hebben op een gegeven moment, ik ben mensen in de huis jongen, hoe het daar weer. En nou, hartstikke mooi zijn. We maken een foto van je meisje van het huis. Nou, dat wie net aan orde van de koe. De vrouw ging van de koe en de koe moest op een foto. Dat wie heel, de heilige koe, no? Dat is de tabels. Ja, prachtige ervaring. Hele mooie ervaring, het uiteindelijke doel is om het antibiotica gebruik waarom te brengen. Nou, je broeken al net een soortjes, dus ik zit aan de onderkant. Maaike van den Berg. In Nederland is in 2008, 2009 begonnen echt met het waarom brengen van het gebruik van antibiotica op veehouderijen. Ja. Nederland slaagt het eigenlijk heel goed in. 65% is het al naar onderen gaan. Hoe kan het dat wij er zo goed in binnen? Ja, dat is inderdaad iets heel bijzonders. Er wordt door andere landen in Europa ook echt met jaloezie naar gekeken. Vorige week hadden we nog een delegatie van
zelfs Denemarken, dat het ook redelijk goed doet. Frankrijk en Duitsland op bezoek om te vragen hoe dat nou kon. Nou, wat eigenlijk het geheim daarvan is dat de sector, dus alle sectorpartijen zelf, de handen ineen hebben geslagen en we hebben gezegd van wij maken een plan, wij gaan dit samen doen. We maken plannen waarmee we vee gezond houden. Elk jaar stellen we die op. Als het vee gezond is, heb je eigenlijk heel weinig antibiotica nodig. Dus het geheim is dat het niet door de overheid is opgelegd. Daar was wel politieke druk natuurlijk. Maar zelfs betocht door de sector. Hebben de sectorpartijen dat zelf gedaan. En dat is echt uniek in de wereld. Dat noemen ze ook de Dutch model. Ja. En dat smiet dan ik yield op? Uiteindelijk leveren gezonde dieren geld op. Ja. Uiteindelijk is dat het doel. En laten we even wel wezen, het is natuurlijk altijd belangrijk op het moment dat dieren ziek worden. Want dat gebeurt, dat zal blijven gebeuren. Dat je de zieke dieren gewoon kunt blijven behandelen. Ja, nou ja, als boer moet het als muziek in je oren klinken. Altijd yield opsmiet, dan is het altijd mooi. Jou hebben die kroedemengsels, dat idee heb je daar opdien. Dan kom je hier in Nederland weer om en dan ga je zelf aan de slag. En we zijn van de morgen even bij jou op het bedrijf geweest en we zullen er even naar Sjen. Ja. Je mag zelf even uitlezen wat er gebeurt. Nou, dit is jouw bedrijf. Ja. Dit is jouw vrouw? Dit is bij Janna en die pak je de mintkroen. Ja. En dit is even een tussenopname van. En dit is Ayurveda. En dit is de veearts Hans, die is mooi wist. En die snijdt je die kroen, die snijdt erom. En dat spreekt op zich voor zich. Een heel soort werk in dit natuurlijk. Maar dit is mint en dan die planten? Nee, dat is net bij elkaar. Ik ben twee mengsels. We hebben twee de lokaal en het Indische recept. Dit is uw eigen kroen, dat Janna maakt. En wat giet er verder nog bij je dan? De water en een beetje olie. Wat is dit? Dat is net om mij. Wat wie dat redelijk wat en dit weet ik wat? Dat weet ik net. Oh, dat weet je nee. Nee, gelukkig besteed ik dat soort dingen weer uit. En ik zeg zelf wel van, wij hebben maar contact met die man daar in India. En die zei van, nee, jongens, je moet per keer ommaken. Nou, wij willen echt een systeem bedenken dat we het in de koelkast waan kennen. Bijvoorbeeld vacuüm verpakt of invriezen. Dat we gewoon een voorraad hebben. Een pakken kennen en dat budget niet. Ja, want je smaait het op het jaar van... Ja. Dit is mijn oude Friese kool, die heb ik dan per van. Maar je hebt een greenmengsel en een reetmengsel. Ja, de green komt van die Argentuin, zeg maar. En de rede komt daarbij. Ja. Die had hij meegenomen en Hans had het meegenomen en die had ik precies die dosering. Dat is ik onder strikte geheimhouding natuurlijk, want word ik hier de farmaceutische industrie de mogen haal, ben zo bang voor. Oh. Ja. Maar wij maken dat nou en die kroeden die hebben zelf in de tuin en we proberen dat. We hebben wel uiermint zelf. Nou, dat weet ik wel hier. Dat is wel bekend. Als dat in een heel betijd stadium broekst, dat is die code insmaakt, dat de betere tropbloeding van het jaar en dat het daarom het zelf oppakt. En dat is eigenlijk de kunst. Maar dit werkt het? Dat weet ik nog net. Nee. Ik ben de krek. Ik ga zijn, ik wil bewijzen dat het al of net werkt. En wij hebben 350 krijgen en dan we dan de groep die dat wat maar is in treien verdelen, standaard behandeling met antibiotica, macroden en soms dorst ik helemaal niks. Ik giet het zelf weer over. Ja. Dus zo moeten we dat maar uw eigen variatie maar je kan net dan een treden van die 350 kei elke dag insmarren. Nee, gelukkig ben ik net alle 350 ziek. Nee, je doet het alleen bij de zieke. Bij de zieke kei, ja. Pakt er het goed op? Altijd het zadot, maar die verschillende groepen? Wat natuurlijk heel leuk is om te zien dat er naar alternatieven wordt gezocht om te zorgen dat je dieren gezond houdt. En wat je zegt, ik ben ook zorgen dat je snel erbij bent op het moment dat dieren wat krijgen. En wat ik hier heel sterk aan vind, is dat er gewoon goed wordt gekeken van, doet het nou werkelijk wat we willen dat het doet? En dat is eigenlijk de essentie van... want dat vinden je als beste dokters ik belangrijk. Je kunt het samen wat onklooien, om het zo maar even te zeggen. Nou, ik denk dat het heel belangrijk is om gewoon te zoeken naar allerlei nieuwe middelen. Dat is heel goed. En om daar ook echt wetenschappelijk onderzoek naar te doen. Om dat wetenschappelijk onderbouwd te krijgen. En dat betekent dus, wat verwacht ik van het middel? En na verloop van tijd gaan kijken, gebeurt er ook werkelijk wat ik wil dat er gebeurt. Want zitten er de gevaren hoor, dat je op deze wijze ondergang gaat? Nou, het belangrijkste denk ik is om vooral ook niet de basis uit het oog te verliezen. Gezonde koeien krijgen gewoon een goed rantsoen gevoerd, goed voer. Zorgen dat ze in een stal staan waar het op orde is, waar de hygiëne op orde is. Dus in de basis zorgen, we houden vee gezond. Dieren behandelen op het moment dat het echt nodig is, want dat zal gewoon nodig blijven. En dan vooral ook kijken of er alternatieve middelen zijn en dat goed proberen te onderbouwen. Ja. Marjens?
Tot het zo met? Ik ben vooral meer van de koos in eigen weerstand om die op een niveau te krijgen. Want je antibiotica die deed het alles. Nou, die giet alle bacteriën, nou ja, je wil ik net bacteriën in het jaar hebben, maar toch ben er ik wel kei bij. Hij het net eerst doen, hij is even een heeg celgetal. Nou, dat elke 6 weken door een controle. En er is niks met de koe in de hand. En dan het de koe het zelf dus oplost. Dus die weerstand van de koe, dat is voor mij dat is het wichtigste. Ja. En dat je daarna dan ik nog wel eens een keer echt ingrijpen moeten, is ik nog, dat zal nog noodzakelijk blijven. Ja. Geven we in de toekomst misschien wel naar dit ta? Dan komen we uit er wel eens zakken hoor. Of gaat dat te vier? Nou, ik denk dat de weerhiet wel wijzen zal dat het, zodat we nou ermee omgaan en dat we heel aankomen. En dat was wat proberen, dat zal ik altijd met ik bij mijn nieuwsgierigheid dus. Tegen dank dat je verhaal die een dank wel waarde. Objecten uit de Tweede Wereldoorlog, met een groot verhaal erachter. Deze week te zien in Uusriegen en Joet staat het persoonsbewijs centraal. Daar hing je het 10-tal naar de morgen van het Verzetsmuseum in Ljouwert. Een daarvan is van politieman Harm Preens uit Haans. Een wand vol met persoonsbewijzen. Mannen, vrouwen, kinderen, allemaal uit Friesland, droegen vanaf hun 14e allemaal dit identiteitsbewijs bij zich. Een bijzonder bewijs, wat veel mensen ook echt hebben bewaard, omdat ze zijn voorzien van pasfoto en van naam. En ze vormen allemaal een uniek en bijzonder document. Het verhaal van een van de persoonsbewijzen dat onder morgen komt van het Verzetsmuseum begint in Haas. Een valske persoonsbewijs van Harm Preens. Zo'n Dick Preens maakt de oorlog als lietsjonkje maai. En weet dan goed waarom zijn hart onderdoeken moest. En dus een vals identiteitsbewijs nodig hier. Mijn vader die was bij de politie in Harlingen. En die wil niet meer meedoen aan de corruptietoestand van de Duitsers in die tijd. En ze werden beschuldigd. Hij ging met nog één vet. Dat was de klerk. En die twee die ben toen uitgenaaid omdat ze verdacht werden van sabotage. En ze moesten toen met z'n tweeën in Groningen moesten ze opdraven komen bij het bureau, als ik het goed herinner, Sicherheidspolizei, weet ik veel wat voor bureau. Maar daar kozen ze er maar niet voor en ben onderdoken. Wij het langste onderduik zitten in, wij, mijn moeder en ik, in Noordbergen bij Van der Meer de Boer, waar hij een beste adres had. De uitreiking der persoonsbewijzen is te Rotterdam in het Feyenoordstadion begonnen. Daartoe worden van iedere Nederlander vingerafdrukken genomen, zodat vergissingen of verwarringen in de vervolgen niet meer kunnen voorkomen. Het Nederlandse persoonsbewijs in vergelijking met Europese landen was heel bijzonder omdat het heel goed doordacht was. Het was heel moeilijk na te maken, de kwaliteit van het papier. Er zat een watermerk in. Het was een hele bijzondere techniek die ze hebben toegepast voor dit stukje papier. En daardoor was hij zo moeilijk na te maken. Maar veelal werden er overvallen gepleegd en dan werden er blanco identiteitsbewijzen gestolen. En dan hoefde hij alleen maar een pasfoto op te plakken, een duimafdruk op te doen, een handtekening te vervalsen. En dat was een stuk makkelijker dan het document zelf vervalsen. De verzetslui die waren goed georganiseerd, want als je ziet wat voor stempels er ook op staan. Van Tietjerk ter delen en verder en zo. Nou, het is geweldig wat die mensen presteren. Met die middelen die ze toen hadden. Kijk, ze nou allemaal computerwerk, het was allemaal handwerk. No? Want als je nou ziet dat mijn moeder, die is toen op een gegeven ogenblik, had hij nog een andere naam had. Want ik heette eerst Van der Veen. En toen later kwam ik op een school in Noordbergen en daar kwam ik bij Van der Veen. En dus op school zei ik Van der Veen hieten, maar ik hiette geen Van der Veen meer. Ik hiette Jorisma of Gerritsma, dat soort dingen. Dus ik was helemaal van de bonen. Ik wist niet meer wat voor naam ik had op dat moment. Morgen het laatste object uit het Verzetsmuseum, de neetklok van Boksem.
Het weer joert wat wiert, maar boeten dat is het heerlijk waar om lekker in de tuin aan het werk te wezen. In de bientuin in Donkerbroek op het hiem van groentekweker Aad Oostenbrug is er genoeg te dwaan. Zo zal Miranda Werkman de knotwielgen snoeien. De takken die kunnen dan letten we broekt worden voor biennenstokken. En Aad liet Miranda ook proeven van de lietsere wielgetakjes, want die helpen je in pinehollen. We laten deze week de afleverings van de bientuin nog recent, zodat je echt thuis aan de slag kennen. Dat is toch machtig mooi loert, hè? Prachtig, hè, meid. Ja. Het is een hele prachtige mooie dag, joh. Die kan er wel bezitten hier haast. Maar dat Ik dacht even lekker zitten. Ja. Burreltje erbij. Windje erbij. Maar zullen we nog maar eerst maar even de waar? Die kan hem wel even wat biennenstokken zaaien. Zie je, deze takken die kan er al in nog af. Ik hier een bientje maken. Ja. Dus deze nog even afhalen worst. En wat doen we hier dan mooi? Nou, deze die snoeien we aan keel en dan broeken we ze als biennenstokken. Voor mij dit. Ik ken een stok biennen bij jou. Ja, gas Miranda. Ken het net elektrisch? Jawel. Maar je hoort net. Nou, hier haast Miranda, hè? Ja. Ja, blender. Oh, maar zijn zin. Zie, dan mag nog even een stukje pril. Dan wordt de skiel even laskou en dan is het dus haast naast sprintie in de mond. Bitter. Wat doen we nog meer? Nou, we kunnen wel even wat tuinbien in potjes doen. Ik denk even een windje. Ja, dat is straks heen. Gaat best wel ongeduldig. Die wind die komt wel. Oh, het is mooi waar, dan moet Ja. ik graag in de tuin zitten. Nou, hut even de tuinbien erin. Dan. Tuinbien erin. De tuinbien, Aha. die doen we even in potjes en die zetten we in de kast. En dan komen ze maar een paar weken op en dan kunnen ze dan in boeten. Tuinbien kunnen we wat geld hebben. Ja. Dus die kweken we even voor. Dus vullen we. Dit is een oud Fries ras, A3. Adrie. Ja, er zit een mooi zwart eetje op, een heel mooi bientje om te zien. Nou, die ben ik heel lekker. Dat zie ik die aan wel een preuwen liggen. Ik heb wel leuke dingen van mij. Potgroenten, maar ik heb goed hoe nee denken van je keerpje. Toen kerst ik voor €1 een poeder vol krijgen. Ja, dat is altijd. Even een uitzichtje wat voor spul keerpje we eigenlijk. Dat is met eten niks aan. Dit is eigenlijk eten van de plant. Ja? Maar er zijn potgroenten, daar wordt van alles doorheen gedraaid. Denk eens even na, wat keerpje we nou precies? Heel verstandig om dat eens uit te zien. We doen een potje vol, Ja? drukken we even aan, net stier aan drukken, dat het bientje er niet smoort, maar een beetje luchtig houden. Nou, dan drukken we erin en in, even met de vinger erin, Ja? een beetje motor eromheen en die zit erin. Oké. En als je dit thuis dwam willen, dan moet je ze binnen zetten? Ja, we zetten ze nu nog even gewoon binnen in de kas. Ontkiemen ze, tja, nou wel een kwartje. Kimmel net. Ja, ik kan wel. Ja. We zetten ze gewoon in de kas even. Kunnen ze mooi ontkiemen. En als het aan wat warmer is, zetten we ze boeten. En dan houden we de eerste groei al te pakken. En had je nou thuis geen kas, hè? Ik heb ze gewoon in een kistje zetten. Die doen ze nog in een kratje en dan soest er een stukje plastic gewoon in het waken. Gewoon in het hak. Gewoon in het hak, als ze maar jacht stenen. Nou, doe kerst met tuinbien, kerst een hele product aan. Het is eigenlijk ik een vergeten groente. Kan ze in de winkel al haast net meer krijgen. Maar doe kan ze sieren, doe kan ze rauw eten, die hele jong, dat is heerlijk eten. En als ze even sierst, kerst een bonenschotel voor mij, ja, wat net, een heerlijke vrienden. En als snackje kan ze de borrelnootjes voor mij. Oeh, lekker. Vet bij dat windje aan. Van dit windje haast, ja, dat lijkt me wel wat. Dat is er nog een bakje van me. Nou. Nou, een gaasje erover voor de zekerheid. Het is sneu voor de familie Moes. Maar wat moet ik ook niet zelf denken? Daarom, hè? Iedereen wat. Behalve de moezen. Dit is het rekje van de kapucijners en de peultjes met dit worden. Er moet even een betongaasje aan. En dan kan dat spul er aan mooi aanklemmen. Hoe heet wordt dat? Ah, dat kan wel 12 meter worden. Ja. Dus met alle ruimte voor het haam te groeien. Ja. Wat denk je hier zo wat? Hartstikke maar knibbels in die overal. Ja. Ik heb thuis ook even een gong best.
Maar ze moet nooit wassen, hè? Nooit waskie? Nee. En dan krijg je haast een heel grote werk meer in. Dat is toch ik zo? Ja, zeker. Hartstikke mooi. Nou, volgende. Volgende. Miranda, Ja. wie zo'n even aan mij, jongen? Ah, ik is van de week zelf nog wel even dwang. Ik eerst even lekker zitten, jong. Ja, dat is ik zo. Roomservice. Oh, het is fantastisch. Nou, maar er even. Wat is het nou even lekkers? Nou, een glaasje wien. Ja? Rest om zeur steeds. En, Biologisch, denk ik? Ja, dat is biologisch. Ja. Alsjeblieft. Nou, dit ben tuinbien. De rustere tuinbien. En dat ben... Dit keer met tuinbien dwang. Dit keer met tuinbien. Dat ben pro mogelijkheden. Nou, meestal niet zoals met mij, hè. Als dit ervan maakt, is dat mij iedereen wel. Fantastisch. Nou, proost. Op een mooie meid en een product. Dat ben ik wel heel hard. Krijg je nog hier van niet? Heerlijk. Liek het wel aan, ja. Ja, sure. Ik krijg wel een beetje pinehollen trouwens. Nou, daar heel rekening mee houden. Daar had ik wat voor. Dus je doet eerst het verhaal nog. Even op kouwen en de pinholen zouden we voor. Mocht je nou nog vragen hebben, Aad Oostenbrug is altijd bereikbaar om een vraag aan te stellen. Want je kunt hem een mailtje sturen en dat kan naar aadklaske@online.nl. En op his Facebookpagina daar staan foto's van hoe de tuiner op het stuit bijluidt. En dit wie bient, zoek voor meer informatie over dit programma op omroepfriesland.nl. Graag ontmoeten, nog een opvlokke joen.